Hallo studenten, welkom bij les 6. Jouw Nederlandse les 6. Wie ben ik? Ik ben Martijn en jij bent mijn student. Leuk dat je kijkt. Jij hebt les 1, 2, 3, 4 en 5 gedaan. Heel goed. In les 6 herhalen wij een beetje en we doen iets nieuws. Eerst even herhalen. En hoe doen we dat? Ik vraag iets en jij geeft mij antwoord. Heel simpel. Ik wacht op jou en dan gaan we door naar de volgende. Hoi, mijn naam is Martijn. Wie ben jij? Ik woon in Amsterdam. Waar woon jij? Ik ben 41. Hoe oud ben jij? Ik ben jarig op 5 april. Wanneer ben jij jarig? Ik werk als docent. Wat doe jij? Mijn telefoonnummer is 06 12 34 56 78. Wat is jouw telefoonnummer? Mijn adres is Kerkstraat 12. 1314 AB in Amsterdam. Wat is jouw adres? Het is nu 9:15. Hoe laat is het bij jou? Wat doe jij vandaag? Ik maak een video. Wat doe jij vandaag? En morgen werk ik op school. Ik werk op school morgen. Wat doe jij morgen? Heel interessant. Ik ga mijn naam spellen. M-A-R-T lange I-N. Hoe spel je jouw naam? Ik heb geen grote familie. Ik heb een kleine familie. Heb jij een grote familie? Ik heb geen kinderen, ik heb geen zoons en geen dochters. Heb jij een zoon of een dochter? Heb jij zoons en dochters? Ik heb ook geen opa of oma meer. Heb jij opa's en oma's? Ik heb geen zussen, maar ik heb 1 broertje. Heb jij broers of zussen? Oké, dat was de herhaling. Nu gaan we nog even verder met tellen. Jij hebt de eerste cijfers gedaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en dan 20. Nu, in veel talen verandert er dan iets.
Bijvoorbeeld in het Engels. 19, 20, 21. Je gaat van het begin naar het einde. 19 in het Nederlands. 20 en dan verandert er niets. Van 19 gaan wij naar 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Oké. Dat is niet moeilijk, maar onthoud 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, etc. En dat gaat helemaal door tot de 100. Dus jij moet de tientallen weten. Ja, jij kent 20, jij kent ook 40, want ik ben 41 jaar. Maar nu, op een rijtje, even allemaal. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, pas op, 80 is anders, net als 30, niet 30, en 20, niet 20, en 40, niet 40. 80 is een beetje anders, omdat 80 niet goed klinkt voor Nederlanders. En dan hebben wij 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 101, 102. En zo kun jij verder. Nu kun jij dus tellen tot 100 en kun jij heel lang verstoppertje spelen. Oké, vandaag hebben wij een beetje herhaald en wij hebben iets nieuws gedaan. Goede les, hoop ik. De volgende les komt snel. Tot dan. Doei!